Hoi, ik ben Tom Lassing, p2pfinance.nl. Ik ga het hebben over mijn Neo Finance account en ik wil daar een lening laten zien. Ik ben daar heel actief in en ik ben ook actief in de secundaire markt. Dat betekent de tweedehands leningenmarkt. En daar wil ik je even één lening laten zien, want die is op zich wel leuk. Het is een positieve lening, laat dat duidelijk zijn. Ik heb ook leningen die niet goed lopen, maar deze is wel leuk om eens eventjes te bekijken. Hoe kom ik bij die lening? Nou, ik heb hier die 5 tabbladen. Je gaat naar mijn beleggingen in mijn geval, want ik heb hem al in mijn bezit. En ben ik gegaan naar het investeringsfilter en ik heb hier het nummer ingevuld. Ik heb op filter gedrukt en dan krijg ik daaronder dan de lening die het betreft. Als ik dan op het datum klik, dan krijg ik wat meer gegevens over die lening. Nou, en dat is wel leuk om te zien. Ik heb betaald 36,76 € voor deze A+ lening met een rente van 10%. Maar er staat nog 122,54 € open. Dus ja, er moet dus dit nog betaald worden, plus 69 cent achterstallige rente. Wat is er gebeurd? Die persoon heeft al een tijd niet betaald. Hij is bij de rechter geweest en daar is er meer dan 1000 € aan belastingen opgelegd. Dat is eigenlijk vanwege de invorderingsprocedure. En er is bepaald dat morgen, april 11, dat er dan een hearing zal zijn. Dus dan kan hij vertellen hoe hij erover denkt. Hij heeft 14 maart 408 € nog betaald. Nou, daar heb ik niks van gekregen, want die belasting moet eerst betaald worden. Dat is in Nederland ook zo. Dus nu is er nog steeds 649 € onbetaald. Maar wat eruit blijkt, is dat deze persoon wel bereid is om te betalen. Als er geld is, betaalt hij. Dus ik heb deze lening, toen die te koop kwam, direct gekocht. Nou, ik heb dus nog niks gekregen, er is nog niks afgelost bij mij, er is nog geen rente betaald en ook die opgebouwde betaalde rente, het bedrag erover is nog niet betaald. Dus ik heb hier nog niks verdiend, maar ik denk dat dit een hele interessante lening voor mij gaat worden. Want ja, ik heb maar 36 € betaald en ik moet nog 122 € terugkrijgen. Nou, ik doe dat soort, ja, noem het even gokjes, op die secundaire markt, omdat ik dat interessant vind. Dat maakt dat zo'n lening voor mij gewoon heel veel meer gaat opleveren als die persoon maar gaat betalen. Dus dat maakt het dan voor mij interessant. Nou, hoe staat mijn account erbij? Ik laat dat altijd even zien als ik door het account loop. Dan gaan we naar de investeringsportefeuille. Op dit moment, ik ben daar open over. Nou, op dit moment is mijn account 130.000 € en 414 € waard. Mijn bruto rendement is 14,59%. Mijn rendement zonder herinvestering is 10,46%. En mijn rendement over de laatste 12 maanden echt gehaald is 13,89%. Betekent net iets meer dan 5 jaar en dan is het geld verdubbeld. Dat betekent over 5 jaar heb ik 260.000 € als ik dit rendement maar blijf halen. Nou, als we dan gaan kijken naar deze taartgrafiek, die is belangrijk. Op schema is dit groene, dat is 66%. Dat is vrij laag, maar dat komt omdat ik heel veel leningen bewust heb gekocht die achterstallig zijn met betalen. Nou, dat zie je dan ook, dat ongeveer een derde van mijn geld zit dus in leningen die achterstallig zijn. Deels zijn dat leningen die ik gekocht heb, nieuw, die dan achterblijven. Helaas, dat is nu eenmaal zo. En deels, en dat is het grootste deel, is het leningen die ik zelf bewust heb gekocht in de hoop en verwachting dat die leningen uiteindelijk veel meer gaan opleveren. Daar moet je een engelengeduld voor hebben, heb ik blijkbaar. En ja, je moet het risico durven te nemen, want sommige van die leningen zullen inderdaad gewoon niet meer betaald gaan worden. Dat is afschrijven, ja, jammer. En dat is nu eenmaal zo. Maar als je dan ziet, die lening die ik net zie, als die dan daadwerkelijk betaald gaat worden, dan maak ik daar ook een prachtig rendement van honderden procenten mee, in plaats van dat je 10% of 15% haalt. En dus dat kan dan ook wel weer een hele mooie investering zijn. En één zo'n goede lening maakt heel veel slechte leningen weer goed. Dus vandaar dat ik die gok neem. De realiteit is dat heel veel van die leningen die te laat zijn, alsnog betaald gaan worden. Nou, en dan moet je alleen heel lang wachten, want ja, die mensen hebben een probleem, die zijn een baan kwijtgeraakt of ja, ze hebben gewoon te hoge lasten en dan is het een probleem om af te betalen. Maar ze willen graag van die leningen af, want
Ja, het is voor hun ook een last. Op het moment dat je te laat bent met betalen, wordt je rekening in beslag genomen. Heb je niet meer zelf de zeggenschap over je geld. Dat is gewoon een hele vervelende situatie. Daar hebben ze zichzelf ingebracht. Er is niemand die ze gedwongen heeft om geld te lenen. Maar ze willen er ook vaak heel graag weer van af ook. Want het is gewoon heel vervelend. En dan zie je ook dat zo'n lening die soms wel 10 jaar duurt, dat die soms eigenlijk gemiddeld maar 5 jaar duurt. Want op het moment dat ze geld hebben, lossen ze ook graag af. En liefst die hele lening, want dan zijn ze van al die zorgen af. Dus daarom durf ik het aan om die slechtleningen toch te pakken. Maar ja, je weet gewoon, sommige gaan niet betaald worden. Ondanks dat heb ik dus een netto rendement van 13,89%. En ik ben daar heel tevreden mee. We hebben de afgelopen dagen gezien dat de beurzen gigantisch gingen dalen. Dat scheelde mensen die echt in aandelen beleggen enorm veel rendement. En ik heb hier geen last van. Nou, en dan zagen we gisteren ook dat de beurzen gigantisch omhoog gingen. Ja, daar heb ik dan ook geen profijt van, als ik in deze leningen. Maar dit is heel stabiel. Nou, voor de meeste beleggers, particuliere beleggers, zou dat stabiele veel beter zijn dan die wilde bewegingen op de aandelenbeurs. Maar dit is niet spannend, dat zeg ik erbij. Maar het is wel een echt rendement en heel stabiel en dat is gewoon een heel groot voordeel. Waarom heb ik dit account? Want ja, goed, ik heb ook aandelen, ik heb ook onroerend goed. Waarom zit ik dan ook in dit soort saaie leningen? Ja, dat is dus puur vanwege het feit dat het zo stabiel is. En over een aantal jaren dan ga ik niet meer herinvesteren en dan ga ik van die 10% leven. En zoals het er nu uitziet, over 7,5 jaar zal dat het feit kunnen worden dat ik zeg van nou, ik ga dus niet meer herinvesteren. Ik pak dus gewoon die rendementen, die rente die eruit komt. Nou, als je dan op dat moment, zeg even, 300.000 hebt en je pakt 10% daarvan, dat is €30.000 per jaar, die dan alleen al binnenkomt vanuit dit account. En dan blijft het account intact. Dus dan kan ik gewoon ieder jaar €30.000 eruit halen. Ja, dat heb ik dan nu in een paar jaar opgebouwd. Dat is toch fantastisch? En dat is mijn extra inkomen. Dit heb ik privé gedaan. En dan heb ik dus een stukje pensioen zelf geregeld, heb ik in een paar jaar kunnen doen. Nou, als je dan kijkt, hoeveel heb ik dan nu echt verdiend in dit account, dat is €32.000. Dus ik heb er zelf 100.000 in gestopt en ik heb al €30.000 aan winsten daadwerkelijk binnen. En die heb ik geherinvesteerd. Vandaar dat het account nu 130.000 is, je ziet het hier. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen account op dit videokanaal? Abonneer je dan. Dat is ook wel zo handig. Dan krijg je ook, als je het belletje aanklikt, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Heb je nog geen account bij Neo Finance? Ga dan naar www.p2pfinance.nl en kijk daar naar de nadere informatie hierover. En besluit je toch een account te openen, doe dat dan via de link op die website. Dan krijg je €20 op je nieuwe account bij Neo Finance, van Neo Finance zelf op je rekening gestort. Nou, dat is dan toch weer mooi meegenomen. Ik zelf krijg ook een bonus, omdat ik je dan als klant heb aangebracht. Weet dat dat het geval is. Ik ben affiliate van Neo Finance en dat komt omdat ik ongelooflijk tevreden ben met het bedrijf en de rendementen die eruit komen. Daarom heb ik ook mijn eigen account. Dus laat ik daar even heel helder en open over zijn. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!